Ai sranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Weet u, lieve mensen, soms vraag ik mezelf af, wanneer zullen we afrekenen met het verleden voor een beter heden? Want die gasten die we nu hebben, die daar zitten, die voor land en volk moeten werken en opkomen en ons een leefbaar klimaat moeten bezorgen, die brengen ons nog verder het dal in, het moeras in. Ze trekken je gewoon naar beneden. Van ACD en Jambanabo. En net zo de Malis Europa. Maar, solliciteer actie eigen af, maar dan gaan boem boem verstaan. Toch dit dus aan de lawaai in. Maar ja, lieve mensen, laat me niet te veel praten, de tijd is kort en heel erg belangrijk. Ik moet elke minuut en seconde goed besteden aan dit programma, omdat het een heel belangrijk programma wordt voor vandaag. En daarvoor heb ik Radio Bikai. Radio, goedenavond. Ja, goedenavond mevrouw Joyce. Alles goed? Ja, heel goed. Met u? Nou, het kan goed zijn, maar je ziet wat er gebeurd is toch na een marathonzitting van het parlement. Ongebaat, onsiwa, de man botaki, de man tekwan wet aan. En dan zie je dus dat 29 stemmen in het parlement en voor hebben gestemd en 13 tegen om diverse wijzigingen door te voeren en aan te nemen. En dat houdt in, de radio, ook kijkers en luisteraars, dat houdt in voor Suriname dat met deze twee wetten, conceptwetten, verder zal worden gewerkt. Men komt nu aan jouw belang. Want Suriname valt en staat met bepaalde zaken. En weet u wat ik soms niet begrijp? Het is zo, mensen zeggen, ik hoor sommige stommerikken in het parlement zeggen, we willen die dam liever vandaag dan morgen. Wat voor verstand heeft zo iemand? Die dam is al van Suriname. Dus ik vraag me af, waarover praat men? Wat men ons had beloofd, is dat we goedkopere stroom zouden krijgen. Maar nee, niks daarvan is gebleken. Want u weet allemaal, u krijgt allemaal stroomrekeningen en u weet wat er speelt. Radio. Deze akkoordie heeft gezorgd dat de belangen van dit land en volk overboord zijn gegooid. En dit is het diepste punt ooit gekend in Suriname. Wat kun je de kijkers allemaal vertellen? Nou mevrouw Joyce, inderdaad dat wat u heeft aangegeven. Kijk, wij hebben met deze kwestie zijn wij in feite heel uniek in de wereld, zou je kunnen zeggen. Want de hele wereld die keek naar Suriname om te zien van wat Suriname zou doen in zo'n situatie. En ik ga u zeggen, van inderdaad het is een hele grote dieptepunt voor Suriname, omdat we onze belangen hebben weggegeven. Dat is dus heel duidelijk, hebben wij gemerkt. Men heeft zoveel vergaderd, zoveel uren eraan besteed. En uiteindelijk hebben we gezien dat het toch is gegaan zoals het niet zou moeten gaan. Er was natuurlijk een klein lichtpuntje toen wij dus zagen dat het zeer geachte lid Hopkinson opeens zo uit een onverwachte hoek met iets naar voren is gekomen wat in feite de waarheid zou moeten worden bewezen daarmee. En wat ook in feite de waarheid is, dat hij dan op een gegeven moment dan ook capituleert. En dan zien wij dus dat het belang, ondanks het feit dus dat zij dan een bepaald mening hebben, opeens zo dat een mening dan verandert in zo'n korte tijd. Dus we vragen ons aan mevrouw Joyce van, hoe slapen deze mensen thuis? Hebben ze geen gewetenswroeging? Voelen ze zich gelukkig nu? Voelt men zich gelukkig nu dat het belang van Suriname nu is weggegeven en men noemt zich Surinamer in hart en nieren? Blazen over de hoge toren heen, hart en nieren Surinamers. Hoe slapen deze mensen? Dus het is heel verschrikkelijk mevrouw Joyce en ik ga u zeggen, net wat ik heb aangegeven, de wereld die keek ook mee met ons. Naar ons, hoe wij zouden omgaan met deze kwestie. Omdat u niet moet vergeten dat het ook te maken heeft met de jurisprudentie. Want andere landen willen dan ook in feite kijken hoe zaken aangepakt zouden moeten worden. En we hebben onszelf heel erg ten schande gelegd. We hebben in feite de wereld zelfs verkocht.
Om het zo uit te drukken, toch? Dus op potus refugee, op die refugee en het buitenland lacht ons en dat Surinamers en GQ, dat bloedt mijn hart. Maar deze zaak is nog niet klaar, want je hebt gelezen wat moederland in het buitenland gezegd heeft. En ze verwerpen alle wijzigingen die is aangenomen door Bouterse. Want het is Bouterse, het is duidelijk bewezen. Kijk, we gaan niet liegen voor lieve mensen. Het is duidelijk bewezen. Wie bang is, mag bang zijn. Ik zeg de dingen zoals ze zijn. En het is Bouterse die gebeld heeft naar het parlement. Want er waren al amendementen gemaakt. En dat kunnen we uit wat die parlementariërs naar voren hebben gebracht, dat kunnen we uitmaken. En op een gegeven moment, dan krijg je weer te horen dus dat amendementen zijn veranderd. En dat met alle gevolgen van dien, dat bepaalde zaken weer over een andere boeg worden gegooid. En dat Suriname als het ware de verliezer is in deze. Kijk, mevrouw Joyce, bij een overeenkomst heb je te maken met twee partners, gelijkwaardige partners. Klopt. Op het moment dat een van de partners niet eens is met een wijziging, dan is het zo dat de andere partner dan in overleg een aantal concessies doet, want je moet de evenwicht kunnen halen. Ja. Maar wanneer de Amerikaan in Pittsburgh zit en van daaruit zegt van ze zijn niet eens met bepaalde wijzigingen die daar doorgevoerd zouden moeten worden, dan ga ik u zeggen dat wanneer je dan een president hebt die dan iedereen en alles loopt te bellen en te zeggen van we moeten nu dat ding, we moeten gewoon volgen zoals de Amerikanen het willen, dan ga ik u zeggen dat er belangen hier in het spel zijn. Want dat gaat toch niet zomaar gebeuren. Er is een belang ergens dat geschaad wordt en dat hersteld zou moeten worden. Want dat die president, dat iedereen heeft rondlopen bellen en men op een moment is teruggegrepen. Ja, men moest teruggaan omdat braaksel inslikken. Ja, ze moesten hun eigen braaksel inslikken. Maar wat ik niet begrijp is dus dat deze mensen zich als makkelammetjes laten leiden naar de slagbank. Hebben ze geen eigen identiteit? Verkoop je zo je land? Je bent Dus volksvertegenwoordiger. Wat ik me afvraag, hoe slapen deze gasten? 30 mensen of 29 stemmen die voor hebben gestemd voor de afgang van Suriname. Hoe slaap je? PJD. Ja, klopt. Kijk, we hebben het ook gemerkt. Op het moment dat die Amerikaan eventjes kucht, dan is heel politiek Suriname en roer. En dat is wat kennelijk ook gebeurd is. En nogmaals, wat ik heb aangegeven, het is niet zomaar gebeurd, mevrouw Joyce. Er moeten belangen hier spelen. En ik ga je zeggen, ik dacht de mensen uit. Laten zij mij komen aantonen dat dat niet zo is. Niet alleen mij, maar ook de totale Surinaamse samenleving. Ja, want het is inderdaad, er wordt gesuggereerd, zegt men, maar het is zo, er zijn grote belangen die hier een rol hebben gespeeld en de masseren. Ja, de masseren, duidelijk. Die Hopkins tak de sani in het parlement allemaal bebreken dat hij Hopkins eindelijk een man heeft getoond ballen te hebben om bepaalde zaken aan te kaarten. En dan bij de stemming, dan zie je dat dezezelfde persoon weer terugkruipt in zijn schulden. Omdat die belangen in het gedrang komen en er zit één enkeling die dan roet in het eten hierin zou gooien. Dus waarschijnlijk is zijn familie veranderd. De madre, maar je puro bakato. Ja. Want look, aan voor Dilap Sadio Kari, aan elkaar Dilap Sadio openlijk. En Dilap Sadio kon direct naar een persconferentie. En daarna was het muis stil. Ja, klopt. Het was helemaal niet niet meer wat gezegd. Nee. En wie is de grootste verliezer in deze radio? Minangayong. En van hier Suriname, u volk van Suriname, u bent de grootste verliezer. Want u gaat het aan de lijve voelen. Men zegt dat die dam nu van Suriname is. Die dam is reeds jaar en dag van Suriname. Maar ja, karma achtervolgt iedereen, ook ik, ook jij, ook iedereen in deze samenleving. Ik ga u zeggen, het is een grote zonde die men heeft begaan. Laat mij dit zeggen. En dit is in feite, het is nog nooit in de geschiedenis, in de parlementaire geschiedenis van Suriname voorgekomen. Dat wij, het is een dieptepunt, dat wij op deze manier ons belang te graven hebben gehad. Dit is een absolute dieptepunt, wat we dat nooit eerder gekend, mevrouw Joyce. Ja, waar er wel een dieptepunt gaat. Dat was 8 december 82, waarbij mensen gewoon gelyncht zijn. Nee, ik bedoel over het parlementaire gebeuren. Wat in het parlement is gebeurd. Maar dit? Nee, dat kan niet. Oké, laten we nu gaan naar verkiezingsmateriaal is binnengekomen. Heb je daarvan gehoord? Ja, mevrouw Joyce, kijk, we hebben dus begrepen, we weten waar we zijn op het veld en dergelijke. En we zien ook dat het vlaggenvertoon nu manifest wordt. Ja, ala CPA, Yeshi, ala mijn lag was pikri, Isabi. En we vragen ons af,
wat we begrepen is dat er ongeveer 70.000 tot 80.000 stuks materiaal binnen zijn gekomen, dus vlaggen en dergelijke. En ik moet u zeggen, weet u hoeveel geld dat kost, mevrouw Joyce? Wanneer een politieke partij 70.000 of 80.000 materiaal bestelt of importeert uit het buitenland. Een politieke partij is geen bedrijf. Van waar halen de mensen het geld? Mensen betalen geen contributie, nou een politieke partij in een contributie. Dus dat geld is ergens vandaan gekomen, groot kapitaal. En men gooit er gewoon, het is heel makkelijk, het is dat mij bij een pakje boru. Terwijl aan kondre ik kampen om een soort problemen. Begrijpt u? Dus nogmaals, de vraag is van waar halen ze zoveel geld? Van waar is het geld? Het is toch van ergens dan gekomen. 70 tot 80, bijna 100.000 schrijf je in Lugmoen. Want iedereen moet in Suriname voorzien worden van een vlag, toch? Ja. Van een bepaalde politieke partij. En dan krijgen ze ook geld erbij. Natuurlijk, mevrouw Joyce, natuurlijk, mevrouw Joyce. En daarom zeggen wij aan deze samenleving: van Luku, laat jezelf niet, zet jezelf niet in de uitverkoop. Dat mensen je met een 100 SRD of een 75 SRD kunnen omkopen. Ja, dan mij naar ons vragen, je tapje veel voor door en je ja, maar dan mogen stem je man. Laat u zich niet misleiden, laat u zich niet beetpakken. Want we hebben gezien wat voor ellende dat heeft meegebracht. En laten we hopen dat die samenleving een keertje haar verstand goed gebruikt. Ja, en ondanks dit vlaggengeweld en al dat soort van die toestanden die men gaat toepassen, dat die samenleving toch met het juiste verstand voor een juiste keuze moet kiezen. Ja, want ze slaan zich nog op de bos en zeggen: Latour is paars, nieuw weer gevonden weg is paars, goede verwachting is paars, flora is paars. Maar mevrouw Joyce, dat heeft te maken ook met de psychologische oorlog. Men wil laten blijken dat mensen, dat die partij althans, heel sterk is in bepaalde gebieden of in het hele land. Maar dat is gewoon, het is een show. Nogmaals, we hopen dat die samenleving niet vervalt weer naar het niveau waarbij zij dan om een 100 SRD zijn of haar ziel gaat verkopen. Dat hoeven we niet. Oké, je had het over geld, maar ik heb ook begrepen dat er een aantal containers het land zijn binnengekomen met nieuw geld. Heb je dat ook gehoord? Ja, mevrouw Joyce, wij zijn deel van die samenleving en natuurlijk we horen al die dingen. Kijk u, wanneer al dat geld wat Suriname heeft in omloop, wanneer je dit alles gaat inpakken, dan heb je 4 containers daarvoor nodig. En we hebben begrepen dus dat er 4 containers geld ook binnen zou komen. Dat want dat alle money zou abi, dat de maugo, ze gaan, hoe noem je dat ding, ze gaan geld creëren weer, toch? Geldcreatie we elkaar aan dat. En ik ga je zeggen, wij hebben ook van deskundigen begrepen dat wanneer je kan natuurlijk geld verwisselen, dan kun je van money pretty of euro of zo, dan moet je kunnen vervangen. En het is dus zo dat bij beschadiging en dergelijke, dat je misschien 1 tot 2%, enkele procent daarvan zou moeten vervangen, toch? Als gevolg van onbruikbaarheid. Maar mevrouw Joyce, voor container, money komt. Weet je wat dat betekent? Heeft niets met procenten te maken. Die mannen gaan nu geld creëren, hoeveelheid geld, het gaat in omloop toenemen. Waardoor wij bang zijn dat we straks weer, ze gaan weer geld gaan drukken toch? Ja, maar die devaluatie toch? Ja, dus devaluatie. De 3-0, kon dadelijk bakken. Je denkt dat 3-0 komt bakken? Maar de hisbiten den doorloop. Wel, lieve mensen, laten we hopen dat de 3-0 nog kon hebben. Want we allemaal als aan 3-0 ben doen lang jaren geleden. En na de semman die zodra deze mensen aan zet zijn met een paarse signatuur, dan weet u wat u te wachten staat. En daarom zeg ik, lieve mensen, ready potlood toch? Ready potlood dat Samiki, dat die ojak de man is doen. Sami want tot slot in de radio, zou je denken voor alle de partijen zijn deze? Look no, one belang dit toch? En dat belang dat naar Suriname is de belangrijkste. Is het belangrijkste punt die nu aan zet is. Zou het niet goed zijn dat alle partijen bij elkaar komen en één vuist maken tegen de enige politieke vijand? Want we weten allemaal dat zij een politieke vijand zijn. Want dan willen we bakken. De charo eerder naar de verdoemenis dat de charo galop toe. En op een moro boetak, alle de partijen kunnen maar met de bonder komen kan. Dan lukken jullie de wiri, dan lukken kleur, dan lukken religie.
Maar luko abelang voor Serenang Kondre, zodat Serenang kan komen. Zij tak factor. Kijk mevrouw Joyce, als je vaderlandslievend bent, dan zou dat inderdaad dat moeten gebeuren. Want net wat u heeft aangegeven, ik zeg niet dat ze onze vijanden zijn, maar ze zijn tegenstanders van ons. En inderdaad, wanneer je dan een monster wil verslaan, dan ga je iedereen nodig hebben om die krachten te bundelen. Maar wanneer politieke partijen uit arrogantie en dergelijke en denken dat zij het op zijn eentje gaan doen, dan ga ik u zeggen, dat kunnen ze wel van een koude kermis thuiskomen, mevrouw Joyce. Bij deze komende verkiezing zullen wij dus merken dat geen enkele politieke partij op zijn eentje de meerderheid zal halen. Dus we zullen met elkaar moeten samenwerken. De vraag is alleen, wie gaat met wie samenwerken en wie gaat wie zuurstof geven. En daarom vinden wij dat alle progressieve partijen, iedereen die van het land houdt, en af wil komen van dit beleid, ik praat niet over mensen, af wil komen van dit beleid, moet dan bundelen om dit beleid weg te jagen. Ja, dus ze moeten ze geen zuurstof meer geven, maar wat ze moeten doen, samen bundelen, te komen tot één om Suriname te verheffen naar een beter. Dat is de enige manier, mevrouw Joyce, wanneer wij willen hebben dat het goed gaat met het land, dat het goed gaat met onze kleinkinderen en kinderen en met onze toekomst, dan is dit de juiste wat wij zouden moeten doen in deze. Oké, Radio, dankjewel. Ja, bedankt, graag gedaan. Ja, lieve mensen, dat was Radio Bikari en hij heeft duidelijk aangegeven wat er zal moeten gebeuren, willen we opgaan naar een beter Suriname. En ik heb u al gezegd, onze rode potlood, die zal moeten uitwijzen wat er gaat gebeuren. Luister niet naar andere politieke partijen die komen vertellen, geef me 28 zetels of geef me 30 zetels, ik ga het voor je veranderen, ik ga Suriname veranderen. Je kan jezelf niet veranderen, hoe ga je Suriname veranderen? Maar behalve dat, begin aan te geven wat je gaat veranderen. Wat ga je veranderen voor de mensen? De mensen willen weten, hoe ga je dat land veranderen, hoe ga je dat land leiden? We hebben al gezien dat deze regering 26 zetels heeft en ze hadden ook zoveel beloofd, maar ze hebben niks gedaan. Integendeel zijn we tot de bedelstaf geraakt. Dus de andere partijen die denken dat zij de wijsheid in pacht hebben en dat zij met 28, 30, 32 zetels binnenkomen en alles beter voor je gaan maken, dat is toekomstmuziek. Maar dat is zo niet. Lieve mensen, ik zou zeggen een hele fijne kijktijd verder en tot de volgende week. Dag!